Cel en TBS geëist voor online afpersing van kinderen. Middelburger dwong kinderen tot het maken van seksuele beelden voor de camera. En verder in deze Zeeland nu. Anonieme brief over zaak Herman Ploegstra. En studenten balen van alle onzekerheid. Goedenavond. Een 23-jarige man uit Middelburg is vandaag veroordeeld tot 2,5 jaar cel en TBS met dwangverpleging vanwege sextortion. De man, die sinds zijn tweede in een rolstoel zit, perste jonge tienermeisjes en jongens af met naaktbeelden via social media. Het Openbaar Ministerie eiste 2 weken geleden 6 jaar cel, maar dat vond de rechter te veel. Hij kan heel moeilijk emoties herkennen bij zichzelf, maar ook bij anderen. En dat zorgt ervoor dat hij zwaar verminderd toerekeningsvatbaar is, dus daarom een lagere straf dan geëist. Maar anderzijds leidt dat wel weer tot het opleggen van TBS met dwangverpleging. De man perste onder de naam Emma of Emmaatje tieners af in de leeftijd van 10 tot 16 jaar. Er waren ook Zeeuwse slachtoffers bij. De politie vond 320 chats op zijn computer, wist daarvan een 20-tal slachtoffers te identificeren, wat leidde uiteindelijk tot 9 aangiftes. Gebleken is dat de meeste slachtoffers nog steeds last hebben van wat verdachte hen heeft aangedaan. Veel van hen hebben professionele hulp ingeschakeld om hen te helpen bij het verwerken van hun nare ervaringen. Ook voor het gezin is soms hulp ingeschakeld. Uit de verschillende slachtofferverklaringen die ter zitting zijn afgelegd, volgt dat wat verdachte hen heeft aangedaan nog steeds een negatieve invloed heeft op het leven van de betreffende slachtoffers en hun families. De verdediging is blij met de lagere celstraf. Namens de verdediging kan ik eigenlijk wel naar voren brengen dat we in ieder geval met de opgelegde gevangenisstraf echt wel tevreden zijn. In die zin dat het echt wel recht doet aan cliënt wat hij heeft gedaan, maar ook zijn persoonlijke omstandigheden. En de TBS met dwang opgelegde maatregel, ja, dat moet ik even met de cliënt bespreken. Maar ja, gelet op de verloop op de zitting en ook de geschetste moeilijkheid van zijn behandeling, denk ik ook wel dat we daar wel tevreden naar kunnen kijken. Het is alleen wel de vraag of er niet volstaan had kunnen worden met een minder ingrijpende maatregel van TBS met voorwaarden. De voordeelde heeft autismestoornis. Hij is eigenlijk in zijn sociaal-emotionele ontwikkeling nog een klein kind. Is dat te behandelen überhaupt? Dat is de vraag waar de deskundigen ook wel vraagtekens bij hebben. De stoornis op zich is niet te behandelen, maar wel de manier waarop hij er zelf mee omgaat. Er is TBS met dwangverpleging opgelegd, maar daarnaast nog een maatregel. Ja, er is ook een gedragsbeïnvloedende en vrijheidsbeperkende maatregel opgelegd. En dat betekent dat als de TBS ooit zou zijn afgelopen, dat er dan nog steeds een flinke mate van toezicht is op de veroordeelde. Het Openbaar Ministerie en de verdediging hebben nu 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. Schouwen-Duiveland is opnieuw een van de 4 duurzaamste vakantiebestemmingen in de wereld. Dat kreeg de gemeente te horen in Berlijn op de grootste beurs voor toerisme en recreatie ter wereld. Schouwen-Duiveland krijgt het keurmerk van de organisatie Green Destinations voor het 3e jaar op rij. Volgens de organisatie is er op Schouwen-Duiveland een goede balans tussen toerisme en natuur, maar is er ook aandacht voor de inwoners zelf. Schouwen-Duiveland deelt de eer met Helsinki, Berg en Dal in de buurt van Nijmegen en wintersportgebieden in Oostenrijk. Voor de 3e keer in korte tijd was er brand bij de Rode Leeuw bij Nieuwe Sint-Joosland. Bij het leegstaande truckerscafé daar langs de A58 gingen vannacht een oud busje en een verwaarloosde auto in vlammen op. De afgelopen tijd zijn er dus vaker brandjes geweest bij het voormalige truckerscafé. Tijdens de jaarwisseling was er een grote brand in het café zelf. De Oude Rijksweg bij Kruiningen is weer open nadat hij de afgelopen dagen gestremd was door een lekkende tankwagen. Het duurde even voordat de tankwagen die daar dinsdagochtend strandde kon worden leeggepompt. En ook waren er reparaties aan het wegdek nodig. Daardoor waren ook de op- en afritten van de A58 bij Kruiningen afgesloten. De Peter R. de Vries Foundation wil graag in contact komen met een tipgever die de foundation een anonieme brief schreef over de zaak Herman Ploegstra. Ploegstra uit IJsendijken verdween bijna 15 jaar geleden spoorloos en is nooit teruggevonden.
De 35-jarige Herman Ploegstra vertrekt op 26 oktober 2010 naar huis na een kickboxles in de sportschool, maar komt nooit thuis aan. Na een zoektocht wordt wel zijn auto aangetroffen, achtergelaten aan de Duivelshoekseweg. Van Herman ontbreekt elk spoor. Sindsdien proberen zijn familie en de politie erachter te komen waar Herman is gebleven. De politie heropent de zaak in 2018, maar ook dat heeft nog geen resultaat. Eind vorig jaar besteedt de Peter R. de Vries Foundation opnieuw aandacht aan de zaak met een campagne en een podcast. Aangeschoven is politie- en justitieverslaggever Rick Bolt. Rick, een anonieme brief, dus weten we al wat daarin staat? Nee, de foundation zegt niks over wat er in die brief staat. Alleen dat ze hem in december hebben gekregen. Maar Kelly de Vries, de dochter van Peter R. de Vries en de directeur nu van de stichting, zegt wel dat ze een aantal dingen in die brief heel interessant vindt, omdat er een aantal concrete aanwijzingen in staan die ze verder willen onderzoeken. Maar ja, daarover willen ze dus wel graag in gesprek met degene die die brief geschreven heeft. Ja, aanwijzingen dus, hè, waarover gesproken wordt. Ja, je zou zeggen, de briefschrijver heeft die brief niet voor niks geschreven. Nee, maar hij heeft hem natuurlijk ook niet voor niets anoniem geschreven. En daarom zeggen ze ook van, joh, neem contact met ons op. Dan kunnen we in ieder geval kijken op wat voor manier, zeg maar, we dat anonieme kunnen regelen. Dat kan eventueel via een anonimiteitstraject. Maar ook bijvoorbeeld dat de getuige verklaringen aflegt bij een externe advocaat. Herman Ploegstra kwam uit IJsendijken. Ja, leeft de zaak daar nog na 15 jaar? Hè? Wat merken jullie daarvan? Er wordt wel met veel belangstelling naar gekeken. We horen ook dat de podcast bijvoorbeeld veel geluisterd is daar. Maar ja, het heeft nog niet echt tot nieuwe concrete aanwijzingen geleid. Rick Bolt, dankjewel. Na een opknapbeurt van 5 maanden is het Mariabeeld terug in Overzanden. Het beeld werd geteisterd door een schimmel en is van top tot teen behandeld met bestrijdingsmiddelen. Ze is helemaal genezen. Daar hebben mensen met heel veel verstand van zaken hebben daarvoor gezorgd. Het terugplaatsen van het 700 kilo wegende beeld was nog een hele klus. Er was precisiewerk nodig om Maria op haar vertrouwde plek in de pastorietuin te krijgen. Echt spannend dus. Ik zal niet zeggen dat ik er slecht van geslapen heb, maar het houdt je toch bezig. Van, gaat dat überhaupt wel lukken om er weer op de plek te krijgen? Want ja, je hebt het zelf gezien. Van verticale stand in horizontale, van horizontale stand in verticale stand. Ik zeg het verkeerd om. Dat is al een ding. En dan nog eens even in dat prieeltje zien te schuifelen daar. Dat was, ik vond het heel spannend. En als het goed is, kunnen de schimmels door de behandeling niet meer terugkomen. Het actieteam Hoornaars roept Zeeuws-Vlamingen op uit te kijken naar nesten van de Aziatische hoornaars. Het team verwacht dit jaar 1500 tot 2000 nesten in Zeeuws-Vlaanderen. Een stuk meer dan vorig jaar. En dat komt omdat het dier in opmars is vanuit België en Frankrijk. De vraatzucht van de Aziatische hoornaar zorgt ervoor dat honingbijen en andere insecten eraan gaan. En daarom moet de hoornaar bestreden worden. Het University College Roosevelt en de ontslagen docenten zijn eruit. Ze gaan bijna allemaal nog het schooljaar gewoon afmaken. Goed nieuws dus voor de studenten, maar onder hen is er ook nog veel onzekerheid en ongerustheid over de toekomst. Mijn opleiding verdwijnt. Ik studeer hier muziek aan de universiteit en dat is volledig geschrapt in het reorganisatieplan. En wat gevolgen heeft dat dan voor jouw loopbaan als student? Dat betekent misschien dat ik mijn bachelor niet kan afmaken. En dat ik eventueel een heel ander bachelorvies moet gaan beginnen. En daar heb ik geen tijd voor. Want ik wil door. Ik wil hierna door naar Den Haag. Ik wil door naar het conservatorium. En daarvoor heb ik een muziekbachelor nodig. Ik ben een van mijn professoren kwijt. En er gaat het een en ander veranderen voor mijn scriptie. Ik zou binnenkort beginnen met wat technisch werk in de werkplaats. Nou, dat gaat niet door, want de werkplaats is niet meer. Dus het blijft waarschijnlijk bij een theoretisch model. Dat is toch wel zonde, ja. En hoe gaat het nou verder met jou? Ergens zit ik zo van, ik slaag sowieso wel. Want ze kunnen het niet veroorloven om nu hun slagingspercentage te verliezen. Want ze krijgen pas het geld van ons binnen als we geslaagd zijn. Maar ergens zit ik ook zo van, ja, maar hoe ga ik slagen? Op welke manier? En gaat het ook op de manier zijn dat ik wil? Want ik wil ook niet dat ik een gratis diploma krijg. Ik wil er ook gewoon voor werken. Bij de UCR in Middelburg staat Jannes Goedbloed, verslaggever. Jannes, is nu al helemaal duidelijk welke vakken verdwijnen en welke vakken blijven? Nee, dat nog niet. En dat wordt pas bekendgemaakt op 1 april. En die datum is ook meteen problematisch. Want dat is ook tegelijkertijd de deadline voor de inschrijvingen bij andere onderwijsinstellingen. Dus als jouw vak hier in Middelburg verdwijnt en je wil daarom de overstap maken naar een ander University College, dan wordt dat knap lastig. Ja, er is veel kritiek op die reorganisatie. Dan weer dit, dan weer dat. Wat zegt het bestuur van de UCR er zelf over?
Ja, zelf zegt het bestuur dat het allemaal niet anders kan. Dat die reorganisatie nodig is omdat het UCR anders kopje ondergaat. Maar de studenten hebben daar nog wel zo hun vraagtekens bij. Ze hebben in mijn ogen meer ontslagen dan nodig was. Wat je ziet is, ze gaan uit van een 2 miljoen kort en een begroting van 12 miljoen. Dat is dus een zesde. Nou ja, dan hoef je niet een kwart van je personeel te ontstaan, denk ik. En de studenten hebben vooral ook veel kritiek op de communicatie. Ik ben heel erg in de war. Ik weet af en toe echt niet wat ik moet. Want voor mijn gevoel laat mijn universiteit me echt in de steek. Dat had wel even iets soepeler gekund. Ik denk dat we het daar allemaal over eens zijn. Ik denk ook dat de mensen die daarover gaan het daarmee eens zullen zijn. Dat die zeggen van ja, hier zijn dingen niet opgegaan. Ja, het is niet top gegaan, zeggen de studenten. Jannes, klopt dat? Ja, het bestuur geeft zelf ook toe dat het allemaal niet echt de schoonheidsprijs verdient. Die docenten die dan ter plekke te horen krijgen of ze een boeltje moeten pakken en weg moeten gaan. Of ja, het UCR wat dan 3 weken de deuren zou sluiten, maar toen toch weer niet. En dan nu het nieuws dat die ontslagen docenten toch nog tot het einde van het schooljaar doorwerken. Het proces tot nu toe verloopt nogal chaotisch. Jannes Goedbloed bij UCR, dankjewel. De temperaturen kwamen deze middag uit op zo'n 15 graden in Zeeland. Ja, de lente komt eraan, dat is toch wel duidelijk te merken. En de komende dagen blijft het droog en zonnig en lopen de temperaturen op tot wel misschien 18 graden uiteindelijk. Na het weekend komt er meer bewolking en gaan de temperaturen dan weer geleidelijk naar beneden. En tot zover deze Zeeland nu van deze donderdag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.